Friesland is een plak desto wennest, libbest en wurkest. Daarom is het wichtig dat je wist wat er in uw provincie speelt. Als provincie willen wij met die werkje onder een omjouwing dat mensen hadden thuis vielen. Het rond is voor een oor. Alle jaren maken we een begrutting. Wat willen we bereiken en hoe betalen we dat? In deze video nemen we die graag mee in wat we in 2026 van doel binnen. We willen dat in 2050 elke nier in Friesland veilig, vlot en fossielvrij van A naar B komen kan. Bij de fiets, bus, auto of boot. Daarom verbeteren we dieken, bregen en vaarwegen. En investeren we in openbaar vervoer en meer ruimte voor de fiets. Biegelijks in Bolsward-West. Daar maken we met de gemeente Zuidwest-Friesland komend hier een ovonde met 2 fietstunnels. Dat zorgt voor meer veiligers en een betere terugstreming. Wij houden van het Frieske landschap. En dat willen we beschermen en versterken. Daarom werken wij in de manden met boeren en dorpen aan innovatieve landbouw, natuurherstel en een libbesomjouwing die toekomstbestendig is. Heel iets meer mensen willen hier wonen. Dat vraagt om extra wenningen, maar ook om toeke keuzes voor energie, ruimte en natuur. Wij bouwen aan een provincie met plak voor elke nien en voor een zoen klimaat en schiem wetter. Friesland is sterk als we geer werken. Daarom stiepje wij inwoners die het zelfs aan de slag willen met haar dorp of buurt. Via het iepen meerskipsfonds, maar ook terug te investeren in cultuur, het Friesk en een circulaire economie. Ook weer in 2026 de verkeersborden langs de provinciale dieken tweetalig. In het Nederlands en in het Friesk. Zo wordt het Friesk in uw omjouwing beter zichtbaar. We zorgen dat uw organisatie goed werkt en dat plannen ook echt uitgevoerd worden. Dat doen we met duidelijke keuzes, geerwerking met gemeenten en partners en met eer van wat er in de meerskip speelt. Dit is de begrutting van 2026. Maken voor Friesland en mij Friesland. Worst meer weten? De hele begrutting is vinden op uw website. Want uw Friesland meid je bij mij en waar.